Is dat Patrick? Patrick! Oh, die was in. Die was zo. Daar is een lekker PowerPoint upgrade bij GoTV. Is het dat die? Als je upgrade, word je nog 4 geupgrade. Dat is een win-win. Upgrade strassa. Als je niet nou gaat niet, jij mis uit. Wacht op je praat, ik maak nou op. Wees me, jij maakt uit. Och baby. Die was een wacht, ik praat gewoon met die vrouw. Ik zit met een groot wond op mijn hart. Ons zit nou zo lang op die GoTV value. Kan ons toch niet upgrade en naar GoTV Plus en dan krijg je ons GoTV Max. Oh, haha. Dan kan ik maar voor jou uitlossen in vrede leven. Hoeveel ik je? Hierdie keer cover ons. Ik heb ook net geld over die chakalaka force. Kijk weer dan ik het nog niet gebeen nie. GoTV Max het de mensen meer dan 60 channels. Je kan telemundo, je kan kijken totdat die zon zak. Maar als die games begin, zoek ik net in die remote. Kijk net tot halftime. Ik moest reeds half betaal. Och, ik moet leren om koek te bakken op GoTV. Heb jullie niet koffie gemaakt nie? Het is een mak op het GoTV, Peter. Ha, voetsek! Die is heel bed en breakfast niet. Weet ik wat is dit, ik is amper laat verwerken.